Welkom vismensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy. We gaan direct in je lezen. Dames, jullie zijn op zoek naar oplossing. Deze week is de week van oplossing. Heel veel van mensen is op zoek naar een oplossing. Sommige van jullie dames wil je rug even draaien en op zoek naar een oplossing of in een nieuwe relatie. Ik zal zeggen, wachten toen het water is goed om te varen in. Het is niet de tijd om te weglopen. So dames, dat is van plan om te weglopen van je relatie. Het is nog niet tijd. Sing this out toen dat alles is tot normaal. Oké? Je kan gewoon in de huis en gewoon ignore de persoon. Oké? Maar sing it out. Maak geen beslissing. Je weet dat als dingen is goed, je zoekt een oplossing en je gaat op zoek naar een nieuwe plaats. Maar sing het best wel nu uit. Oké? However, de speel voor jullie. Sing it out. Een nieuwe liefde. Daar is verandering met een nieuwe liefde. Sommige van jullie hebben een nieuwe liefde, maar deze nieuwe liefde heb je verlaten. En deze nieuwe liefde komt binnen voor sommige van jullie. En dat is best wel goed. Maar sommige van jullie komen achter dat de nieuwe liefde heb je in je rug gestoken. En is vooruit gegaan met een andere. Oké? Ja, sorry. Ja, sorry. Weet je? Ik weet niet hoe mensen kunnen zo zijn, weet je? Maar je komt achter dat deze nieuwe liefde, die was overal met elkaar, oké? En ken jij ben dat ook. En ja, de nieuwe liefde zag dat je hebt de waarheid niet gesproken en die heb je achtergelaten. Die vaart gewoon. En die zegt toedeloe. Now, there was some issue met the work of it come up as work of tails. Dus ik zie dat je krijgt wat informatie hierover. However, de informatie is een gespel. Whatever de situatie is, ik zie dat echt daar zijn some problemen hier met de vier van rod. En nieuws komt voor sommige van jullie van je kinderen. Dat is in boarding school of in een andere stad. Dat ze wil naar huis. En ik zie dat jullie gaat echt de geld en zorgen dat ze naar huis komen. Ik zie ze hebben financial help nodig. Oké? Voor de rest van jullie, ik zie een situatie met je werk en je zaken. En je krijgt financial stabiel daarvan. Maar ik zie dat sommige van jullie, je kinderen willen naar huis komen. En je gaat het even regelen om je kinderen huis te hebben. En dat is best wel goed. Nou, ik zie een situatie waar je probeert balans om te vinden. Sommige van jullie moeten best gaan reizen. Je hebt issue met mensen in de markt, however dat speelt. Je hebt heel veel issue met mensen in de markt. En however this speelt, ik zie nou zoiets als imbalance met mensen in de markt. Whatever de conflict is, whoever the speelt. Maar je probeert dingen al te balanceren. Dus whoever het speelt en how it is in elkaar gezeten. Ik zie, het is zoiets als jullie moeten reizen voor werk of en dat kan niet door. Dus however dat is gespeeld, het gaat niet door. Oké? Ik zie dat sommige van jullie offer iemand liefde. En dit is een karmatic relatie. Dit is iemand, je zaken komen goed. Ik zie, je gaat goed van je zaken verdiend. However, de speelt, je gaat echt goed van je zaak verdiend. Ik zie een karmatic situatie waar sommige van jullie offer iemand liefde. Deze persoon ken je van een heel lange tijd. Ik zie dat sommige van jullie zijn thuis en even genieten met je familie. Even dingen met je familie doen. Ik zie dat dit is best wel positief. Sommige van jullie geld dat was gestolen of niet aan jou gegeven. Ik zie dat de geld is nou teruggestort op je rekening.
Oké, dus sommigen van jullie, er was een diefstal waar geld moet naar jou toe komen. En ik zie dat het was niet op je rekening. Nou is het teruggestort op je rekening. Oké. Ik zie leugens en deceptiveness. Sommigen van jullie, pas op. There's a derde vrouw. There's a derde vrouw. Sommigen van jullie zit jezelf te beschermd van een tweede vrouw. Of een zeer deceptive vrouw. Sommigen van jullie kunnen achterkomen dat je partner heeft een tweede vrouw of een tweede persoon. Een derde persoon was in je leven. Sommigen van jullie dames moeten pas op voor deze dame, omdat deze dame haat je. Oké, dus wees voorzichtig. Deze dame is een vuur energy dame. Deze dame haat je. Oké, dus pas op. Ga even kijken naar de boodschap te lezen, omdat ik zie deze dame ook opkomt. Dus pas op wat is hier. Whatever the issue is tussen u en deze dame, je komt even bovenuit. Als je moeder was niet, voelt niet goed, het komt best wel goed. Dus however this speelt, als je moeder het niet lekker gevoeld, het gaat goed komen, oké? Dus dat is best wel goed. Whatever the issue with the auto, het wordt opgelost. En als jullie moeten reizen, het gaat goed komen, oké? Sommigen van jullie, een jonge steermaker of stembok, ga je helpen om de moeilijkheid even naar beneden te zetten. Whoever dat speelt en whoever dat opkomt. Dus wees voorzichtig en hoe het is best wel spelen, oké? Dus whatever dat is gebeurd, je gaat even zien de waarheid over deze persoon en je moeilijkheid wordt naar beneden gezet. Nou, een successful outcomes met de situatie met een auto. Dus sommigen van jullie, whatever, als je moet gaan reizen of een nieuwe auto krijgen of zo. Ja, je wordt succesvol hierover. Het gaat best wel, je gaat vooruit gaan, je bent victorious, overkom een situatie dat is gespeeld tegen jou. En dat is goed. Als we gaan even verder, ik zie conflict tussen u en de liefde. However, this is gespeeld. Sommigen van jullie hebben conflict tussen u en je partner. Als je bent getrouwd, ja, jullie zijn thuis, dus jullie zijn over de vloer meer dan normaal. Dat gebeurt. Maar luister nou, gewoon oplossen. Luister naar elkaar, oké? Iedereen zijn niet hetzelfde. Het is niet vaak dat jullie zijn gewoon, nou, jullie zijn lekker thuis. Je moet even duidelijk in de ogen van de persoon resolve de issue en de situatie, oké? Omdat je weet niet hoe lang gaat dit duren. Maar nu is het tijd dat je vertelt je partner hoe je hebt gevoeld de hele tijd. Laat het even uit, oké? Dus niet het vermijden en slik het niet in. Omdat ja, misschien moet jij nog 6 maanden in de huis met hem. Dus vertel hem precies hoe je voelt. Het is nu tijd dat jullie gaat even kletsen met elkaar. Yeah? Ik zie goede nieuws komen voor een family. So, as there was some issues and some situaties met de family, ik zie goede nieuws komen voor een family. En dit is best wel goed. Whatever the issues, als jij en je family had wat issues en situaties, ik zie some goede nieuws komen voor u en je family. Sommigen van jullie krijgen de aan te vragen om te gaan trouwen. Sommigen van jullie, ik ga het even zeggen, niet gaan trouwen met iemand. Gewoon om de persoon vast, om de persoon vast te houden. Als je niet van de persoon houdt, je moet het gewoon zeggen, weet je. Maar ik zie positief nieuws komt. Now, it is a positive week voor jullie. Jullie hebben de beste week. Jullie hebben de beste week. Oké, kaart 1 en kaart 2. Oké, nou, kaart 1. Je winsten komt best wel uit. Dus whatever je hebt gevraagd in deze leven, je winsten gaat in vervullen. Dus dit is zeer positief. Dan hebben wij die energie van the fairy join us in a celebration and bliss. Okay, whatever this is dat sommige van jullie gaat jezelf, je partner en jezelf even elkaar vinden in deze tijd.
En je gaat even realiseren dat deze persoon was bestemd voor jou. Door moeilijke tijd, dat is wanneer je realiseert dat iemand was echt voor jou bestemd. Oké? Dus ik ga het jullie wensen een zeer krachtige, fijne tijd. Oké? En ik spreek jullie best wel volgende keer. Dag.